In 2011 heb ik een fototentoonstelling gemaakt over de Kijmtilsterdijk, die hier bij de gebroeders Postma is geëxposeerd. Dat waren twee heel bijzondere mannen, die gebroeders, Robijn en Johannes. Je bent een protte boeten? Ja, geregeld. En wat doe je dan? Van alles. Ja, nee. Ik wil helemaal niks meer doen. Het wordt niet. Niks meer doen? Nee, ik wil niks meer doen. Ik wil helemaal niks meer doen. Helemaal hij vergeet dat ik wil niks meer doen. Nou, de hoeren. Ja, naar de hoeren. Dus ik ben woordzoekers en hoeren. Nou ja, maar dat in die tijd heb ik gewoon, ik ging vroeger altijd naar de hoeren. Ik heb 25 jaar hoeren, ja, nou dat heb ik goed niet, hè. Jullie hebben ik werken, hè. Wat denk je nou heen, wat er dan heen? Getrouwden? Komt ik een kleeuw? Nee. Je bent nooit trouwd geweest? Nee jong, nee, wat gaat nee. Hoezo net? Ik heb met 12 uur, die doden bij en met mensen weet ik ooit mijn broer of hand, ik en net man gereden. Nou, ik denk, nou weet ik het wel. Ik heb me ooit, maar ik heb 12 vingers aan mij. Ik kom nooit bij mij in thuis. Maar die mensen weer wat jaloers met denken, die wil mij niet kwijt. Dus hij weet het niet meer, hè. En ik weer de boeren om samen te zijn. Nou, ja, goed. Opnieuw, heren. Dus je bent er eigenlijk wat verzwargen dat je net trouwden? Ja, zo. Ik ben weer een domme vrouw, maar een wazige vrouw. Ja, ik zei het wat raar, maar dat is het. Geen ergens nou. Ja, ik mag het net zeggen, misschien met wie was het. Dus nou ben je hier altijd met je broer? Ja, uit Noord, nou. Uit Noord. En hier jou ik een vrouw hebben eigenlijk, krijg als je broer? Nee, dat heb ik nooit omzoend. Dat heb ik nooit omzoend. Nee, hè? Ik net naar de hoen? Nou, nee. Oh, nee. Nee. Ze zijn de meest fantastische modellen die er zijn, want ze hebben altijd geduld. En ze gaan ook altijd door met praten tegen me. Dat is soms moeilijk. En dan krijg je dat soort foto's. Omdat hij dan wijst Johannes me iets aan en ik ga door met fotograferen. En dat is toch wel grappig. Hoe gaat het met jou? Prima, goed. Ja? Ja. En hoe gaat het met de broeren? Ja, die zijn alle twee dood. Die zijn alle twee gestorven. Al een tijd geleden. Ik denk 6 en 8 jaar, 6 en 10 jaar misschien. Eerst stierf Johannes, de jongste broer. En toen stierf Robijn. En dat is denk ik een jaar of 6 geleden dat hij gestorven is. De ene was stoer en had zo'n klein hartje. En de ander was niet stoer, was heel lief. Heeft eigenlijk altijd priester willen worden. Dat is ook niet doorgegaan. Of monnik of in ieder geval iets dergelijks. En die had ook een heel groot hart. En ik moest op boeken. Ja, je bent die man. Niet meer weg. Doe die man op. Nou, ik weet het niet. Ik weet het wel. Maar heb je wat mooie oude Duitsen? Ja, dan loop je nog dan hang ik me op. En ik hing hier nog net. Ik heb 2 auto's in auto. 2 touwen in auto. Eén voor de hond en één voor mij. Ik ging de hond eerst over en dan hing ze over. Zo leef ik. Nee, hij heeft zijn touw niet gebruikt. Nee? Nee, zeker niet. Hij was eigenlijk meer stoer dan dat echt was. Hij heeft zijn hele leven gezegd, op mijn 70ste maak ik er een eind aan. Maar hij heeft op zijn 70ste niet een eind eraan gemaakt. Ik weet niet hoe oud hij was, maar toch wel in de 80 al. Kun je een beetje opzitten met je broer? Als er me net het zelf eigenlijk bij de straat. Pak je hem bij de straat? Ja. Ik wil net onder hem staan. Dat is de baas. Ja? Ja, dat is de baas.
Maar jou bent ouder. Ja, nog dat zei het niks. Ze douchte altijd in de stal. Maar zodra Johannes stierf, heeft Robijn een hele keurige, echte douche vlakbij zijn woning laten maken. En hij heeft ook toen nieuwe gordijnen aangeschaft. Oh ja? Ja, dus dat vond ik eigenlijk wel grappig. Hij ziet toch wel een beetje onder de plak van Johannes. Ja, dat is dus wel zo geweest. Dat heb ik nooit beseft, maar dat is dus wel zo geweest. Want daar blijkt het uit zoiets. Maar dan ga ik niet zo aan, als er naar de naaktfoto komt, dan gaat die tentoonstelling net erop. Ja, en ik ben wel bereid. Alleen, ja, nou dan moet het wel gebeuren. Nou, dan maken we helemaal direct met een grap van het, dacht ik. Ja, dat is... Nee, die is er nooit van gekomen, nee. Nee. Ik heb wel foto's van hun slaapkamers gemaakt, maar dan zonder hen in bed. Nee.